Mijn allereerste tattoo is deze. Dus mijn zweltje en een hart. Nou, en er staat op Zaken Thomas. Zwelt om het drie. Nee, gelukkig kan ik het in één keer vinden, even. Nee. In één keer riet ik erin. Feestenpillen. Wat is dat nou weer? Doe eens even, Ivan, wat zit er al hierin? Ik ben wel nieuwsgierig. U heeft geen toegang. Dit, Nou, en met mijn kaartje. want dit. En met mijn kaartje. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik ben druk om het dweilen en ik hier het zwittel weer op een pit, dus het jasje ga ik al uit. Ik kan net rustig dweilen, dat wordt altijd plangas. Maar ja, nou hield het als hij voor je dan delpest, dat is dan voor mij doekjes, maar ik vind het toch wel heel smoetsig. Dus even wat vaker ik echt dweilen. Ik ben nog net helemaal topfit, maar ik heb wat idee of slat kuren, dus dat is wel heel mooi. Ik krijg weer iets meer lucht. En ik jij ietsje minder verkouden en het eer wordt iets beter. Vooral het eer dat nekt me wat, maar volgens mij, klapje, wordt het iets beter. En als het zaak uit squallen komt, zoen we even naar de biep. Want hij wil eerst mijn squallen naar de biep best. En ik zei, vind maar nodig dat ik een keer even net together naar de biep. Dus ik ga de biep pas nog even opzochten. En dan gaan we even naar de biep. Zo. Nou. Alles weer een beetje skin. Dus ik misschien ook droeg hoe kom ik in. Hey, vergeet je hem net te abonneren en een blauwtong kom heeft hij aan. En je kan ook de Chill app downloaden. TSJIL app op de App Store even downloaden. En dan kan je je filmpjes zien. Nou, ik word even verplicht met de voetjes omheen, want de vlier is nog wat weird. Ik kan dat even droegen. En toen bedacht ik me, ik hier lezen de vragen kregen van, hey, door haar tattoos, wat voor tattoos haast en wat budgetten die? Dus dat wil je me even zien. Mijn allereerste tattoo is deze. Dus mijn zweltje en een hart. Nou, en er staat op Zaken Thomas. Nou ja, die is eigenlijk, nou, wel duidelijk. Die is van Zaken Thomas. Dan heb ik hierachter een gitaar. Nou ja, ik speel die slaggitaar, dus daarvan is die. Een heel iets roosje zit hier. Dat is eigenlijk opvulling. Dus die had net echt een speciale reden. Dan had ik hier een hoewiezer met boordjes en 3 pompenbladjes. Nou, het hoewiezer stiert voor gelok van mijn familie. En de 3 pompenbladjes is in van mezelf, mijn zuske en mijn zus. Dus 3 zusjes, zeg maar. Dan heb ik hier nog een man en een vrouw. En die is nijmaken op de trouwfoto van mijn heid en mem. Dus dat ben eigenlijk mijn heid en mem. En dan had ik hier nog een zweltje. Die had ik together met Jelke. Jelke had deze ek. En dan denk je, er mis nog een. Dat klopt. Ik ga nog een afspraak in het verschiet. Maar nou ja, nog net echt een datum, want dat had zo lang stil aan. Dus er is een hele lange wachtlijst. En ik wil wel weer per se dat dezelfde het docht is, maar dat alles mooi bij elkaar past. Maar dan krijg ik hierachter, dus naast het hem. Dan krijg ik nog hier met een soort zeemermin en een hart. En er komt dan Ildo Mare op te staan. Dus die staat nog in het verschiet. En ja, het is toch wel redelijk verslavend. Als het 1 keer in een haast, dan is het hek wel van de daan. Ik vind het zelf echt prachtig. Sommige mensen vinden het verschrikkelijk. Ja, ik vind het echt heel mooi. En nou ja, het is mijn lichaam, dus ik doe wat ik daarmee wil. Maar ik ben wel ik kies wel heel bewust. Het is net dat ik Sama Hut even wat zeg. Nee, dat is, ik wil echt wel even tier toe hin en dat wil ik heel zeker weten. En misschien ooit in de toekomst wil ik nog wel op dit bovenbeen nog iets haar. Maar nou ja, dat is wel wat. Het is echt net allemaal nog. Dus eerst in ieder geval die van Ildo nog. Dus die hou ik nog in het verschiet. En nou ja, waar weet neem ik hem dan wel even mee. Want dat is wel leuk om te zien hoe dat ongeveer gaat. Hij heeft tattoos. En hij die vind je een budgetting. Of juist net, want het hoeft natuurlijk net. Maar let het me even weten. Ildo is weer wekken. Oh, dus de moed ik wat nu weer opleveren. Zo. Wel lekker rodeertjes, ja. Dus we gaan even een lekker blokje om te keuren. Het is nog even droog, dus maar we er even van nemen. Jeske gaat heel best met keuren, dus dat is wel mooi. Steeds verder. En hier doet het heel netjes in de berm, dus dat vind ik altijd wel mooi. Ik is dat er zo in de sleerbeb, zeg maar. Dus dat is, kijk wat. Je had Melinda wel eens in de tees, jongen, hè? Touw om je heen is ook zo wat. Maar ik ben al heel tevreden. Even kijken. En ik wie er al een beetje bang voor eigenlijk. Vannacht wie is ik al een beetje wekker. En viel ze warm. Ik had toen de temperatuur. Van de morgen liep het wel een beetje, nou, wat knapper.
Maar nou, ik denk, nou, ze is toch wat landlendig. Dus ik ga even temperatuur en hier zo op en 39 draaien. Dus, en ik ga niet haar eerst en die shit er echt weer net goed uit. Dus dat is wel echt ontzettend balen. Want ik dacht echt, wie begint weer wat op te knappen. Nou, vooral zie je, dat liet ze mini-popke. Dus ik ga tot de huisarts maar weer bellen. Even uitlijnen hoe en wat. Naar de assistenten die hier eerst online. En de huisarts zoom je aan even zelf even waarom bellen om hoe en wat. Dat is dan wel vooral te sneu, liet ze popke. Dat ze zeggen gewoon niet. Hé meid. Ja, dat is net leuk hè. Nee. Wie krijgt weer wat beter? Ja, want ik wie waren je nog heen en west van mezelf. En toen ik haar, ik ben even checken, want hier ze zei van heel het nog even weer checken. En toen liep alles goed. Nou ben we 2 dagen later en nog hebben we dit weer. Dus dat is wel heel sneu. Misschien dat de kuur hervat worden kan of dat ze iets anders krijgt. Nou, ik krijg nog even bij mij Ildo bij de huisarts West. Nou, lonkjes wien goed, eren wien ook goed. Ik denk van dat is weer mis. Maar ze wien wel inderdaad kwartademig en hier koorts. Maar de huisarts zei van ja, om nou weer een kuur te gaan. Die zei waarschijnlijk is dit toch echt een virus, want die eren dat is nou clear. Daarvoor kozen we een kuur, maar voor echt voor dat oren, ja, hij zei dat kijk net zo vol aan de wand. Dus we moeten dat wat onderschillen. Koorts wil in de gaten houden, maar echt met 2-3 dagen wel oorwezen. Nog 2-3 dagen. Maar nou ja, die ga ik dus nou lekker op bed in, dus mem die past op. Want ja, ik heb zaken beloofd om naar de biep. En ik denk, ik kan geen zo thuis blijven, maar nou, we helpen heel lang thuis blijven, hè. Heel tijd iedereen zie ik weer. En toen vregen zaken mij Ivan en mij, dus dat mocht om Ivan. Gaan we Ivan zien met mijn bellen en die koel worden. Dus die hellen we nou even op. En dan gaan we naar de biep. En dan kunnen we altijd kiezen, want dan ben al je bieps en dan kun je met hetzelfde pasje heen. En dan moet zaken toch wel naar de biep in. Dak op, want je bent maar squalk in dak op best. Ja. Dus dan gaan we de huis zien. Leuk trapje. Ja, dus we gaan naar de biep. Dan kunnen wij de machine. Ja. Ze drukt op dat trapje. Ja, laten we aan alles wel even zien daar. Ja? Zo doen we 3. Nee, gelukkig kan ik het in één keer vinden, hè? Nee. In één keer riet ik erin. Men toch, we kunnen je. Men riet mis voorbij, men toch, we kunnen je nou. Dat kan net. Jongen. Let op mij, mijn jongens. Dit. Nee, je bent krijg, dat weet net helemaal. Deze afstand. Ja. Deze afstand. Ja. Deze afstand. Ben je nou goed? Ja. 3, 2, 1, check. Daar gaan we hier een wedstrijd spelen. Ja, voetbalveld zitten er naast, hè? Daar is toch ook een spelerzaak op dat voetbalveld. Echt? Die vorige week zaten we toen ik Toen moest je dakken? Ja, het zie je 12 van hem. Oh, au. Maar ik had een ietsje gescoord en Leefje had een ietsje gescoord. En Leefje had ietsje in helft gekiept en ik had in helft gekiept. Ah, bij, nou, die gaan even omwisselen. Ja. Ja. Nou, we zijn er, heren. Ivan, We gaan met naar de binnen. pasjes. Ja, pasje, het was tas maar, hè? Ik had een pas gezegd. Ze hebben even zien op een paar leuke boeken van de jongens, vind ik. Dit is de bandafdeling, jongens. Hier heb je vectorboekjes voor. En Jim wie hier al west, dus lees me eens even uit. We hebben wat voor boeken? Kun je me dat nog eens lezen? Van Grutte Meeske En hier ben En let me zien. Hier ben ik. Dit is wel fijn. Even zien. Paul van Loon, dat vond ik vroeger ook leuk. Ja, ik heb een voetbalboekje. Ik heb een voetbalboekje. Voetbalboekje. Er zit ook een leeftijd op, want je moet ook lezen kunnen, hè? Dat is wel handig. Nee, deze is net voor mij, want ik heb SE. Ik heb SE. SE? Oké. Makkelijk lezen. Ja! Spinnen. Ja. Wat haast van Ivan? De top 10 van hondenbanen aller tijden. Oh, dit vind ik wel leuk. Kruip in de huid van de viking. Je hebt al je prentenboeken. Dat is ook wel leuk voor Ildo. Dit is leren lezen. Ik denk dat je er wat voor zaken tussen zit. S. Start begin groep 3. Nee, dat heet net. Oh. SE. SE. Eindgroep 3. SE. SE. Maar wie er een beetje tussen zit je? SE had ik. Zie je, hier ben al je noemers. E. Dit is SE. Ik ben al op... Du bent iets verder, dus dat is een klas hoger, hè? A. Groep 4 staat M4. En Ja, zie maar even jongens, leuk feest. Ik ga wat boekjes van M3, dat is midden in groep 3, dat moet ongeveer wel lukken. En hier mijn voetbal. Want nou ja, het is altijd leuk als het een boek doet waar de band hun echt voor interesseren. En het zaken is echt gek op bal in, dus ik denk dat is misschien wel 1 + 1 is 2.
En ik ga nog even een Frieske boekje zien. De toverangel van Aten en Boom is Ho. En ik zeg nog een heel leuk flyerke over Frieske apps van Dan. Dus dat is wel leuk. Dan kan je misschien nog wat leuke apps downloaden. Hey Sakensje, ik hier een leesboekje vond. Ik had ook een voetbalje. Mus aan de bal. En dat is een M3, dus die kun je toen lezen. Ik denk dat is misschien wel leuk. Oh ja, dat die maar, Mus aan de bal. En ik die aap is een ster. En hier mem nog een... Nee, die net? Oh. En mem hier nog een paar boekjes die mem zelf misschien vallen. Als ik in Boom is Ho. Oh, deze. Ja, de Viking. Dacht ik, vind ik Oh, leuk. die wil gaan. Best. Hier hebben al je leuke babyboekjes. Weet je wat leuk is voor Ilda? Oh, maar zie, dat beertje. zeg Boris maar. Beer is niet moe. Is die leuk? Ja, deze. Nou, neem die voor Ilda maar. Wat hast je? Beestenbillen. Wat is dat nou weer? Doe eens even maar. Eva, wat zit er al hierin? Ik ben wel nieuwsgierig. Beestenbillen. Mini-billetjes. Muizenbeelden. Gassie, die is wel grappig. Heb ik een leuk Palace verhaal? Dat gaan we weer al. Ja, ik ga niet. Wat hast je voor? Zie je, hier op die komt. Hier niet op een wc zit. Wat zit erop? Op de grote... Ah, dat ken je hem al lang. Daar ben je maar vast te groot Op voor. de grote wc. Daar ben je maar vast te groot voor. Tja, Pieter, Pom en Paken Pleister. Die wil ik. Pieter, Maar die is Pom net voor mij. Die en... komt- Nee, die nemen we niet, maar die lezen we nou even. Gaan we maar lezen. Pieter, Pom en Paken Pleister. Nou, ik ben maar eens een keer aan. Die heeft heel veel pleisters. Eens even zien. Nee, die zit zo voor dan. Ach, oh jeetje. Op een paard. Pieter is krektraaien hier. Hij wennet met papa en mem in haas. Papa. Ja, dat zit er. Papa maakt on het werk. Maar Pieter, Pom en mem zullen een paar dagen naar Skilgen. Pieter had er nou al zin in. Hij zit op een boot, een hele grote boot. En het is heel veel voort. Helemaal aan de andere kant van de zee. Het is prachtig waar. Papa wuift haar uit. Dag Pieter, veel plezier en we bellen. Pieter zucht papa haast net. Je had alleen nog maar erg van de grote boot. Een reuzenboot is het. Zucht eens mem. Wuif nog even naar papa, vreeg het mem. Dag, zei Pieter met zijn hand. Maar zijn eigen zucht naar de grote boot. Pieter neemt alles in hem op. Is het wel een boot? Pieter zucht geen zeil. Mem, geen zeil, zei Pieter. Nee, zei mem, deze boot had geen zeil. Deze boot had een hele grote motor. Mem schoot hem in de karre de boot op. Papa is nou heel iets. Dag. Er ging een hele putte meisje op een boot. Hij en mem en Ben en een hoen en tassen. Op een boot. Pieter wil uit de karre. Ze gingen aan een tafeltje bij het eruit zitten. Mem zet de karre jonk aan de tafel. Gingen we een beetje varen, vreeg het Pieter. Ja, als ze de boot beginnen te varen, zei mem. Aansen, juist een grote toet, toet, toet. Oh, en dan gaat de boot haast voort. En dan nog een keer draaien toeten, toet, toet, toet. En dan varen we voort. Pieter zucht uit het ruut. Hier er stil van. Wat een avontuur. Toet. Juist de toeter? Ja, Pieter, je hebt het wat loert. Waar is papa, vreeg Pieter. Papa maakt mij kantoor, zei mem. Maar papa helpt u eens op als we weer omgaan. Pieter wil alles zien. Toet, toet, toet. Ja, mem en Pieter. En daar gaat de boot. Waar is Pom, vreeg Pieter. Hier, zei mem. Pom komt uit de tas en Pieter liet Pom alles zien. De grote zee, een oren boot, een boeipom, een boeimem. Nog een boot. Oh, wat is dit? Mooi. Pieter, Pom en Paardenpleister. Nou, de jongens gaan beide op de trap en wat lezen. En ik denk, dan wil ik zelf ook nog even zien. Of iets leuks van mezelf. Hier een mooi Fries hoekje. Ik hier een boek, ik Fries. Maar ik zie ik nog van alles lezen. Hier van de mooiste. Theaterstuk hebben we die in. Hey, zie je nog wat leuks wat ik nog net lezen heb? Tjerpend. Joontje zoon 40. Ik ben een jongen van alve hier. Nog onbedoen. Ik belib je de strengste winter zo'n 1854 en de warmste en droogste zomer zo'n mensenwerk. Ik ren oer oude loonpaden naar squallen en met psalmen, gezang en vaderlandse heldenlieden leren. God en koninginnen schreeuwen wie beiden nog maar een haatletter. Het is al met 2 dat mijn dwarp bevrijd waard. Maar de beelden staan me nog helder voor de geest.
De allieerde legertank die de zwier wie van de oude kerk werd er weer brengen. De Canadees die als een held op het dwarpspleintje verschiende. Germ van Meindert en Geertje. Dit mij TBC in tentje lei en hut van Hoers Hellewaard. Mijn bed en al op een hoornkar. Wat was het voor, jongen? Een eng huis. En dat slaat het wel? Laat me eens even zien. Laat me eens lezen. Laat me eens zeggen. Kijk, dit is Sam. En dit is Mick. En dit is Cas. Ze zijn niet snel bang. Wow, het is toch wel zin als toch een klasje heger, zes de zaken. Ja? Oh, dit is ook een voetbalboekje, hè? Oh, Gerdy, jongen, ik ben echt voetbalfanaten, hè? Uis. De. Be. A. O. As. Z. I. Oats. Be. A. Muis legt de bal naast zijn poot. Bam! De aar gaat de bal. Hij aakt een uur. Goed zo, jongen. Nou, lees maar lekker terug. Mij moet ik even lezen, ja? Nou, dat is toch heerlijk, zeg maar, die bandjes even naar de biep. Ik kan alvast een beetje zien als ze het leuke boeken vinden. En zelfs kan ik even lekker lezen. Ik ga nou Ildo net mee, maar anders dan ken die ik prima mee. En dan ben ik wel leuke boekjes. Dus ik zou zeggen, al je naar de biep. Leuke boeken uit zie je die ben ik zelf. Boeken uit die ze echt heel leuk vinden. Dat is gewoon heel mooi. En nou, zelf kies dan ook even snel, dan zijn we wat anders. Ik ga lekker met het boek. Doe ik hem later. Oh, lukt het? Mag ik wat tillen, jongen, of slaagt het? Ja, maar die jas en die tas maar. Zo. Houd uw pas onder de pas lezen. Dus daaronder man. Haal de boeken één voor één over de plaat. Dus we smeren hen in je voor in. Ja, dat is in je. Er zit weer al bij. Goal. Zie je dat? Ja. Goed zo. Ja, printenboom. Ik heb dat al hier in die tas. Nou, maar stoeszaken, maar we hebben die pas pakken. Maar steeds op lenen drukken. Houd uw pas. U heeft geen toegang. Dit, Nou, en met mijn kaartje dan. dit En met mijn kaartje proberen. Hoe is ho? Superleuk zaken. Oma gevangen. En dan dus bon, bovenste. Ja, krijg een bondje. Zie dat, mem, hadden ze nog even. We gaan weer naar de auto. Wie ben goed slagen? We halen je wat? Het beste in de wereld is Ajax. We gaan weer naar de auto, En jongens. Parijs. Parijs. Maar Parijs is echt Ajax. Kijk op auto, draven jongens. Draven. Nou, Ildo had lekker koest. Zit nog lekker onder de zientjes. Beppe zei dat ze al iets fitter eten. Wie wel heel erg bezwit en hier net langs slipt. Dus ze is er nog net helemaal, maar weer een beetje beter als van de midden. De jongens binnen in de hoes aan het ballen. Je moet allemaal lekker in de boeken, jongens. Het is lekker waar. We gaan mooie boeken halen. Ik ga met Ildo toch maar even lekker in de chill. En dan zoek ze. Vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je en zet een blauwtong omheen. En vind je het net? De chill heeft de dame en die tablet achter de. Juist. Hey, on to naar je chill vlog.